Maar kijk! Ja! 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 Ik zou 100% voor dit gaan, man. Welkom bij een nieuwe aflevering van Goed Getimed. De serie waarin wij horloges gaan zoeken in bepaalde prijscategorieën, maar nog veel belangrijker, voor een bepaalde gelegenheid. Die gelegenheid die zoeken wij niet zelf uit, dat doet onze stagiaire Luc. Luc, wat heb je voor ons in petto? Vandaag wordt het first date. Oeh, first date. First date. Nee, maar mijn vrouw gaat echt geen chirurg worden. Dat gebeurt gewoon niet. Dat gaat dus nooit gebeuren. Nee, maar dat gebeurt dus niet. Nee, maar dat gebeurt niet. Nee, want Ik ga meer verdienen. ja, Jij hebt altijd. geen ambitie. Nee. Jij hebt geen ambitie. Ik wel. Mijn ambitie ligt daar. Goed, willen jullie Carlos' cursus kopen? Ja. Oké, dat is goed. Nou, de prijscategorieën zijn altijd hetzelfde. 100 euro, 500 euro, 2000 euro en alles wat je maar te besteden hebt. Jasper, first dates. First dates. Ja. Die maar- van mij is al heel lang geleden. Bijna Die van mij 10 ook, jaar. Dus ja, Oeh. poh. Hey, weet je dat ik eigenlijk toen nog helemaal niet echt met horloges bezig was? Nee, ik had toen een Psycho 5. Ja. Ik had een Psycho Ja, maar dat 5. is op zich prima. Als toch? allereerste, zullen we die eens opzoeken Ja, om sorry. even te beginnen? Psycho 5. Houd het onder een half uurtje. Ja, we hadden het op een half uurtje. Ik had echt zo'n heel oud dingetje. Daar begon ik ooit mee. Zoiets was het. En dan, ja. Nou ja, prima toch? Ja, dit was hem. Kijk, first dates. Je hebt natuurlijk ook vrouwen. Nou, ik ken geen vrouw die horloges boeit. Nee. Letterlijk. Nee. Ik zit nu even na te denken. Nee. En Ja, dan- die dames van Certina, maar die werken bij een Nee, maar merk dat werkt... en Ja. die- Ja. Dat Nee, is, maar ik denk dat vrouwen ook sneller neigen naar... Of is Bernhard stiekem een vrouw? We gaan het hem vragen. Ja. Nee, ik denk dat vrouwen ook sneller neigen naar een fashion brand. Ja, 100%. Die hebben liever een Michael Kors horloge. Ja, of, ja. in plaats van een... Wat mooi bij de andere sieraden past en Ja, zo. Snap in je? plaats van een Niet, Seiko. ja. Ja. Oké, 100 euro. Dus eigenlijk, de conclusie die we trekken, is dat zij eigenlijk boeit het een vrouw niet. Nee. Toch? Nee. Dus kan je gewoon lekker zelf kiezen Ja. wat je wil. Maar Ja, zeg je maar. wil wel een beetje goed voor de dag komen. Nou, je wil goed voor de dag komen. En het is denk ik vooral, wat voor een type ben je? Ja. Dus ben jij een type die zelf gewoon prima sportief is. Ja. Maar je chick waar je mee op date gaat, die traint elke dag en die is helemaal sportminded. En ja, op andere vlakken heb je nog meer raakvlakken. En je besluit om een eerste date, kun je naar een G-Shockje gaan. Ja. Snap je wat ik bedoel? Want dat vindt zij hoogstwaarschijnlijk vet. Ja. Dus ik zou mijn horloge aanpassen op de date hoe ze is. Ja. Dus ik wist bijvoorbeeld, Anne-Brit, die was toen natuurlijk, toen ik haar leerde kennen, zat ze in het eerste jaar van de tandheelkunde. Ja. Dus ik wist al, ja, dat is gewoon een chique dame. Ja. Ja. Weet je wel, dat is een chique dame. Dat is niet een eentje, die gaat niet blij worden van een G-Shock als Nee. ik dat omdoe. Nee. Snap je? Nee. Dus toen heb ik volgens mij die Psycho 5 of helemaal niks omgedaan of zo, weet je wel. Dat weet ik allemaal niet meer. Iets maar subtieler. Iets subtielers, ja. Ja. Dus dat is wel belangrijk. En Ja, maar waarvoor... als we dan nu zeg maar even gelijk moeten trekken, Ja? dan zou je dus in de algemene zin zeggen, het moet niet opvallend zijn. Nee. Nee, Nee, gewoon ja, dan zou ik toch misschien wel voor... Ja... Je kan dan ook Die natuurlijk... Luc maakt nou- het ons niet makkelijk. Nee, Lucie komt weer met een leuke... Nou, de leuke insteek hiervan vind ik dat je rekening moet houden met een vrouw. Ja. Bij deze categorie. Want ik weet wel, bijvoorbeeld, komen we weer bij de Tak Hooie Monaco. Ja, Anne-Brit zegt echt, wat doe jij? Ja, maar dat is Anne-Brit niet de fucking enige. lelijk ding. Ja, maar kom op. Nee, maar lieve Carlos. Kijk, Maatje, ik mag je ontzettend graag, maar dat is een mooi ding. ik snap het niet. Kijk, Ah. ik ben Formule 1 fan. Ik Ja. zie die Verstappen zie ik elke keer als hij het Met podium dat ding, opgaat, toch? dat ding op. Maar ik denk, dat kan hij toch zelf ook niet mooi vinden?
Casio. We waren bezig. Ja. Boah, dit is, ja... Kijk, ga je nou voor een standaard iets? Of wil je direct al een beetje indruk maken? Dat kan natuurlijk ook, hè? Kijk, ik vind zoiets bijvoorbeeld, vind ik niet lelijk. Nee, ja. Maar... Het is inderdaad wel een beetje slaapverwekkend. Nee, maar kijk, weet je wat het is? Daar staat kwarts. Ja. Zij weet niet eens wat kwarts is. Nee, dus boeien. Dus het boeit niet. Nee. Maar je ook altijd... Ik zie nu die Casio's, die klassieketjes. Ja. Is dat niet wat? Of is dat heel lelijk? Misschien moet je dat maar gewoon omdoen. Toch? Gewoon zo'n digitale bedoel je? Ja, dat bedoel ik. Ja, die klassieke Casio's. Ja. Die zijn toch ook die zijn een paar tientjes, toch? 80 euro of zo. Ja, ze zijn er in verschillende prijsklasses. Nou, ja, Zoeken ze een hier beetje in, daarop. 100 Gewoon, euro. ja, gewoon niet te gek. Niet altijd een beetje retro. Zoiets. Gewoon, even kijken. Ja, komt Deze zou ik dan niet doen. Maar... Zoiets. Zoiets. Ja. Bluetooth? Ook nog? Wat ga je bluetoothen dan? Ja, geen idee. Maar er zit VO2 max in mee. Ik zou zoiets doen. Geen grap. Ik ook. 18'tjes, ben je klaar. Het is gewoon leuk. En het ziet er niet... of ja, het ziet er misschien wel cheap uit of zo, maar niet zoals een goedkoop analoog horloge. Nee, plus dit is gewoon een classic, hè? Ja. Dit is gewoon... iedereen kent het, iedereen is leuk. En, wat ik nog wilde zeggen, ik denk ook dat als ik nu 10 jaar terug ga in de tijd, had ik dit echt makkelijk gerokt. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus een first date ga ik even uit van een Luc, zeg maar de jongere generatie. Dus dan staat dit altijd goed. Ja, zeker. Want ja, of je heet, hoe heet die goos van First Dates? Dave of zo, toch? Davy of zo? Davy? Dacht ik? Davy? Ja, of je bent een Davy en je gaat in pakken en je gaat zo zitten. Ja, dan past dit niet. Kijk. Dan past het. Maar gewoon als je een normale jonge fan bent, dan is dit goed. Zullen we hiervoor gaan? We gaan hiervoor. Lekker man. Niet gek. Appelkeekjes. Die is erdoor. First dates, €500. 500 euro. Ja. Ja, ook hier weer, toch wil ik wel die kanttekening maken. Dat je echt moet gaan kijken naar wat voor type vrouw heb je bij je. Ja, maar heeft Luc een type vrouw voor ons meegebracht? Ja, Dat gaat dus nooit gebeuren. elke vrouw. Dus hier hebben we gewoon geen fuck. En hier hebben we geen fuck aan. Hier hebben we geen Misschien had de first date beter een blind date kunnen Ja. zijn. Hey, dat is een goeie. Een first date blind date. Oké. Nou, dan voor 500 euro. Ja. Het is heel makkelijk om weer bij een psycho uit te komen. Ja, tuurlijk, altijd. Dus dat... Hey, leuk. Ja, leuk. Ik vind deze ook mooi. Dit vind ik echt een gaaf ding. Fucking mooi. Echt fucking mooi. Ja, past Echt alleen geen niet binnen het budget. 2000 euro. Straks. De volgende. Nee, ik wil weer wat anders denken. Even kijken. €500. Oh ja, en als jij bent aan het zoeken, dan ga ik toch nog ook een tip geven aan onze lieve kijkertjes. Als je dus een horloge hebt van je pa of je opa of wat dan ook. Het is wel een, hoe noemen ze dat? Een conversation starter, Mhm. toch? Ja. Dus het is wel, als je een horloge hebt met verhaal, altijd omdoen. Ook al is het misschien niet helemaal je smaak of wat dan ook. Maar dan kun je namelijk altijd vertellen. Hé, ja, dit horloge was van mijn opa. Ja, zo leuk. En weet je, en dan kun je weer daarover doen. Oei, die is jammer, hè? Ik vind dat wel vet, helemaal black. Ja, dit is vet, hoor. Hé, dit is vet, man. Toch? Ik ken het hele ding niet. Hoe heet dit? Ja, mooi. Mooi. Ja, heel eerlijk. Stabiel, goed. En hij ziet er ook echt Ja. mooi uit. Maar terwijl dit horloge, het is wel een heel mooi horloge om op te hebben. Wij zijn een paar maanden geleden uitgenodigd om bij het 1-jarig Te checken. jubileum van de boutique in Amsterdam te zijn. Mhm. En daar heb ik hem omgehad. En het grappige is, het is dus een horloge wat door zonne-energie wordt opgeladen.
Maar waar veel horloges die cellen in de wijzerplaat hebben zitten, heeft Tissot ervoor gekozen om er een soort laagje in het glas te leggen. En dat vind ik wel stoer wat ze hebben gedaan, want in alle marketinguitingen lijkt het alsof je dat goed kunt zien. Ja. Maar in het echt is het veel minder. Dus dan kunnen mensen niet teleurgesteld zijn. Eigenlijk is iedereen verrast van, oh, je ziet het bijna niet. En dat hebben ze gedaan, zodat ze dit horloge ook met lichte wijzerplaten kunnen uitbrengen. Want als je het in die wijzerplaat doet, dan moet die donker zijn. En nu kun je ook gewoon zilverkleurige of lichtblauwe wijzerplaten hebben. En is het wel saffier? Het is saffierglas. Ja, Ook nog gewoon? Ja. Nou, dan heb je dus een prima horloge, toch? ja zeker. Ja, crashbestendig, Zeker. saffier, verwisselbare band. Nee, ja, ik zeg doen. Ja. Klaar. Lekker man. Top. Dit is namelijk gewoon stabiel. Ja. Dit heb jij ook nu om. Zeg maar, snap Het je? lijkt erop. Gewoon stalen band, blauwe plaat. wijzerplaat. Ja. Niet te gek, weet je wel. Hele goede keus. Ja, Top. Eens. Lekker. Oké. 2000. 2000 euro. Doe. Je moet, algemene zin, het is een blind date, zijn we net achtergekomen. Dus je hebt geen idee wat er tegenover je zit. Ja, dan hoef je denk ik niet per se lijpe indruk te maken. Nee. Want Nee, ik denk de kans dat zij helemaal horlogegek is niet aanwezig. Nee, dat is Snap je? 0. Dat is nul. is nul. Ik ken ze. Nihil. Hoe duur was deze? De Pitsman. 1300? En ze hebben nu toch ook die chronograaf, Pitsman? Zeker. Deze? Oh nee, deze. Hebben ze nu een Mark 2? Kom eens. Ja, doe maar. Ik vind ook die van gewoon- jou mooi, eerlijk gezegd. Ja, eens. Deze is ook wel leuk, zo met dat stippeltjes. Ja, nou, dat is die ik ook heb, alleen dan in die andere kleur. Maar ik vind dan dit mooier in kaki. Oké. Oh ja, dit zijn die twee, zeg maar, die ze eerst aan kleuren naar buiten hadden gebracht. Oh ja. Dus Ice Blue en die White. Ik zit de hele Ik tijd zit te over denken- over een merk. Nou, ik zit te denken, wat ik zo ongelooflijk lastig vind, is dat ik helemaal First Days, dat is voor mij 10 jaar terug. Ik zit helemaal te kijken. Trouwens, ik weet het eigenlijk wel. Alleen die is nu niet meer 2000 euro waard. Welk horloge heb ik voor het eerst gekocht met mijn expeditiewinst? Toen ik dus net aan het daten was met Anne-Brit, is de Tag Heuer Aqua Racer. Ja. Zo simpel is het voor mij eigenlijk wel. Ja. Dit vind ik echt foei lelijk, man. Ja, vind je dit lelijk? Vind je dit mooi? Ik vind dit, nou, ik zou hem niet meer gelden, maar ik kan het wel waarderen. Dit is een Martin Garrix horloge of zo. Nee, Christopher Ward. Ja, met die plus en die min, toch? Dat is toch ook Martin Ja, Garrix? volgens mij wel, ja. Ja, daarom. Martin Garrix. Zou je ze willen doen, Tag Heuer Aqua Racer? Ja, dit heb ik, weet je wat het is? Dit heb ik toen geshopt en gekocht en daar was ik gewoon heel, nog steeds. Ja, dat snap is ik wel, wel maar allemaal iets god, duurder, die hè? zijn wel echt Erg, hè? inflatie, of niet? Voor een fucking Aqua Racer. Ik heb er toen volgens mij 2 of 1900 of zo. Zo'n Jazzmaster is wel mooi. Een collega van mij die heeft er een. Echt? Ja. Oh, lachen. 4000. Ja, eigen 4000 jaar. Helemaal van de pot gerukt. Echt, dat meen ik serieus. 2400 Voor een kwart. voor een kwarts. 2400. Hé, 2400. Hier 2100. Oh, wat erg. Ik heb wel eens bij Oris gekeken. Dat is een goeie. Hebben we de Die- vorige keer ja. hadden we het er nog over. Dat is echt... Ja, we hebben het merk. Serieus. Dit is echt... Nee, maar dat meen ik echt. Perfect, man. Big Crown zijn echt leuke horloges, hoor. Please, ben onder de 2000. Nou ja, wacht even. Ja, maar ik leg die 400 persoonlijk. Die man die had geen geld meer over. Die alleen maar Bankroet. tikkies aan het... Dat is echt een goeie man, Oris. Hé, maatje. Hey, hoor eens. Hij heeft hem gewoon weer... Maar... Ja, nee, hiervoor zou ik gaan. Ja, alleen... Ja, ik wil hem maar even ze hebben ook omzetten naar horloges. euro's. Ja, en ze hebben ook horloges onder de 2000, hoor. Mag ik vragen waarom dit zo ongelooflijk lang duurt? Ja, je mag het best vragen.
Helemaal naar onder. Hier. Waar zou ik toch zijn? Het is gewoon Engels. Zag je het? Ja, maar kijk! Ja! Yes! Ja, nee, 100%. Geen euro hou je over. Ik zou 100% voor dit gaan, man. Oris is echt een leuk... Ik heb namelijk... maar ik ben... Ja, dat klinkt dan weer nu misschien een beetje arrogant. Maar ik ben hem nu een beetje uitgegroeid, of zo. Uit de oren. Ja. Maar ik heb er serieus heel vaak naar gekeken in mijn jongere jaren. Ja. Snap je? Superleuk hoor. Dit is Echt. ook mooi. Ja, ja, jij mag kiezen, man. Ik vind ze allemaal mooi, de backgrounds. Ja, meen ik echt. Behalve, ik zou niet die doen. Ja, ik vind ze allemaal mooi. Dit is jammer. Wat? 2002. Net. Ja. Nee, we houden ons netjes aan de regels. Oké, nee, dan moeten we terug. Oh, wacht. Ja, ik heb... mooi hè, ik heb alleen maar verhalen. Ik was op een verjaardag. In de andere video hebben we... Of op een trouwerij. En in de andere video hebben we... Wat voor een horloge doe je nou na een trouwerij om aan? Toen hebben we getwijfeld. Toen heb ik Oris ook genoemd, volgens mij. Ja, maar toen is het niet opgezocht. En op die trouwerij had een gozer een Oris om. Een Brick Crown. En toen zei ik direct tegen hem, hey, wat een mooi ding. Ja, mooi, hè, is mijn eerste horloge. Dus Dat past. Dat past ook daar. Ja, Big Crown, jij mag kiezen, man. Ik vind ze allemaal gaaf, namelijk. Ja. Ik hou heel erg van het stijltje. Ik vind het heel mooi. Ik denk dat ik dan niet zou gaan voor een pointer date. Dus dat je echt zo'n... Ja, waarom niet? Net iets te druk of zo. Ik vind dit wel... Iets rustiger. Ja, is ook... Oh, hier. Dit is met pointer date, maar wel een... Oh ja, dat is... Huh? Maar zou die dan nog weer in verschillende kleuren? Nee. Ja, wel een leuk horloge hoor, hé, Oris. Ik heb met de vriend van de show, Bernard, heb ik een keer een horloge maken workshop gehad. Yeah. Van een van die Oris horlogemakers in Amsterdam. Gingen we het horloge openmaken en een beetje aan knutselen en terug. Ja, het was echt een hele leuke ervaring. En dan zou ik misschien toch wel voor... Deze dan, dit is toch gaaf? Ja, of niet? En dan in het groen? Zag ik hem? Kijk, hier heb je hem ook. Dan is hij wel donkerder. Ook vet. Vind ik die onderste mooie, eerlijk gezegd. Deze, ja. Deze. Ja, zullen we deze doen? Dit wordt hem. Lekker! Dat is mooi. Lekker. Echt een hele goeie. Ik ben hier blij mee. Ja, ik ook. 100%. Ik zou het doen. Prachtig. Ja, oké. Holy Grail. Holy Grail voor een first date. Ja, maar dit wordt dan... Nee, maar ik wil niet showen. Ja, maar dat gaat niet. Dat gaat echt niet. En dan dat de rekening komt, zullen we hem toch splitten? Weet je wel? Ja. Het moet uit de lengte of uit de breedte komen. Toch ook datingadvies. Altijd die eerste rekening betalen. Altijd. Ja. Ook al is het duur, ook al moet je extra stufie aanvragen. Dat deed Davy goed. Dat deed Nee, maar zijn oma woont bij hem in, hè? Oh ja. Dus ik weet niet, maar hij vangt gewoon daar huur van. Ja. En daarmee gaat hij gewoon, dat dat even duidelijk is. Ja. Altijd eerste date betalen. 100%. Sterker nog, ik heb die hele fucking studie van Anne-Brit bijna altijd alles betaald. Nu is het andersom. Nu is het andersom. Hey, ik moet even investeren. Ja, ik moet even investeren. Nu betaalt zij de badkamer. Op een dag komt het allemaal goed. Holy Grail. Ik zou dus wel, je hebt zoveel, joh. Maar kom op, dit kunnen we toch niet. Maar je gaat hier niet mee voor een first date. Dat is echt nergens. Nee, maar wat ga je dan doen? Ja, gewoon een horloge horloge van... Ik ga er één laten zien. Daar gaat jouw first date, die gaat daar niet aanzien dat het horloge €33.000 kost. Dat vind ik leuk. Oké. En het is sowieso mijn algemene Holy Grail. Oké. Dat vind ik een leuke. Want ik vind wel inderdaad in deze categorie, de vorige keer hebben we
bruiloften gedaan. Ja. Toen kwamen we op die ene, die Patek Philippe met al die randen en alle... Ja, kijk, maar dat kan voor een bruiloft. Dat, Ja, een first date. En dan kom je aan met een stuk kunst om je arm. ja, kijk eens, dit is kunst. Ja. Nee, eens. Het moet dus... Het mag een prijs hebben, want daar zijn we ongelimiteerd in. Maar het hoeft niet... Ja. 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 Nee, eens. Eigenlijk gewoon... Als zij tegenover je zit, dan zegt ze... Hé, is dat horloge wat €35.000 kost? Ja, Nee. weet ze niet. Ze zegt, ja, leuk horloge. Leuk horloge. Oh, maar ik zou dat gouden dingetje daaronder... Die zou ik eraf halen. Dat vind ik niet mooi, hoor. Zegt ze dan. Is dat een sticker? Je bent die vergeten eraf staan. Nee, fucking dik. En dit is toch super. Ja, super mooi. Hoe dun is dit horloge? Ja, mooi. Goed, hè? Ja, Dit is toch goed. Ja, mooi. En hoe die band doorloopt. Ja, Ja, dat is mooi. prachtig. Maar ja, dan, en dan, hè, toch, maar toch, dat is niet voor een first date zo, maar als ik dan toch, ik zou dan ook wel weer, en het is misschien raar dat ik het zeg, maar als ik dan voor een Rolex zou gaan, zou ik dan voor zo'n vintage-achtige Rolex gaan, waarvan mensen Ja. dus niet denken, oh poeh, wat een patsen met Ja, zo'n Rolex, ja, maar ja, dat je, ja. dat je wel, dat je, de kenner weet het. Snap je Ja. wat ik bedoel? Ja. Dat heb ik een beetje bij dit. Van de kenner weet, die denkt echt, what the fuck? Ja. Maar ja, jouw first date weet helemaal niks. Nee. Die gaat Nee, dan denk ik dat dit prachtig... Eens. Zo, we zijn er doorheen gevlogen, man. Lekker. Deal. Lekker. Ja, dit is mooi. Super. En volgens mij hebben we nu weer, is het ons weer gelukt om allemaal verschillende horloges te krijgen. Hè? Ja. In elke categorie. Ja, dus we zijn begonnen met de eerste Casio. Ja, De tweede 500. Tissot PRC 100 Solar. €500. Toen €2000. Oris. Oris, super mooi ding. Big Crown. En Vacheron Constantin. Op de Holy Grail. Ja, en hoe heet deze? De Historiek 222. 222. Ja. Dat is hem. Thanks voor het kijken. Hebben wij nou horloges gemist voor jullie first dates? Want wij zijn allebei al redelijk aan de oude kant. En Allebei getrouwd. redelijk vast aan een vrouw. Zeg nooit, hè. Zeg nooit. Nee. Nee, we zitten helemaal vast. Dus we zijn een beetje uit dat dateleven. Maar hebben we nou iets gemist? Laat het vooral even weten. Thanks voor het kijken. En tot de volgende keer. Wat moeten ze doen? Liken, subscriben, content, belletje moet je geloof ik ook aanzetten. Je mag ons altijd lieve berichten sturen. Een Ja, ansichtkaartje dat als je op vinden we vakantie bent. Ja. En commenten, dat vind ik altijd leuk. Dat is altijd leuk. Ja. Zeker. Thanks. Doei.